Ja, goeiemiddag harkers. Welkom bij ons nieuwe spultje. Waar is dit? En waar is dit? Hoi. Ik ben allemaal verder, maar ik ben Biels in het Keusner. Ik ben vanzelf zoals altijd soms mijn bed, dan ben ik zo geil als het maar in. En dat gaat maar terug en dat gaat maar terug. De geilheid gaat terug de boren. Het is populair volk. Nou, denk je hem deze stem te witten, dan kun je schillen. Ik geloof dat ik al een haker onder de telefoon heb. Maar waar praat ik? Ja, meneer bij Paulusma. Goeiedag, Paulusma. Ja. Die jonge familie van Piet. Nee, de vrede is wel Nee, de vrede is wel vaak. Wat is dat? Nou, de baas die ik kreeg had het nu net live van de telefoon, maar de kat die zit onderheen. Ja, Nou, als mij het alles om is. Hè. ja. Nee, maar het is Pieter Wilkes. Nee, you have it net goed. Oh, nou, goeie. Ja. Nou, ik geloof dat we nog een harker onder de telefoon hebben. Hallo! Maar waar praat ik? Maar Renze Wester. Dit is Omroep Friesland. Ja, dit is Renze Wester. Ja, dat... oh, je bent Westra zelfs. Ja, Renze Wester. Ja. Ik wil zeggen, het is riesgradig. Nou, dat heb je net helemaal goed, Westra. Oh. Nee, het is net goed. Jawel. Nee. Oh, nou, maar jawel. Nee, echt niet. Nou, kijk, jullie zitten hier vliegen naar de winkel. Maar wat voor cd bedoel je, Westra? CD. Oh, ja. Mondje. Ja, goeiedag. Mond. En ik geloof dat we nog een harker onder de telefoon hebben. Ja, goeiedag, kun je mij verstaan? Ja, net zo goed, maar waar praat ik? Ja, ik ben met Pieter Terpstra. Ja, Pieter Terpstra. Nou, zeg het maar. Maar ik dacht dat het Rinus Riemers nou hier. Nee, het is net goed. Goeiedag, Terpstra. Nou, en hebben de laatste harker van het spultje onder de telefoon. Mooi, waar praat ik? Ja, uit de voorzitter van Groninger Spraak. Ik woon in de stad in Leeuwarden. Nou, je bent net een Fries. Nee, ik ben een heel verslagen Groninger. Maar je kent wel een beetje versteren? Ja, wat zeg je nou? Dat is een grapje, hoor. Ja, grappig, ja. Goed kennen, ja. Ja. Nou, wat dacht je nou waar het hier? Ja, Anneke nou, maar. Nou, je hebt het helemaal goed. En maar waar praat ik anders? Waar hoe heet die, joh? Met vijf draaien. Ja, dat is mooi. Je hebt het helemaal goed. Hoe kom je dus erbij? Nou, ik volg graag alle Friese lijntjes. Ja. En de Friese lijntjes vind ik praten, ja. En ik bouw niet vanzelf ook al een hele tijd, hè. En daarom, maar ik oor het gewoon meteen. Ik zat tegen een vrouw. Ja. Nou, die is zo'n incontinent, ja. Ja. Maar in elk geval, ik zat er even, we hebben overal radio. Ja, maar dikke radio, overal. Wordt een beetje kwaad hoor. Ja. Nou, Anneke, nou, maar ik ken die stem gewoon doen, ja. Heb jij geleerd van haar? Ja, alles. Nee, alles? Volkomen alle merken, hè. Ja. Nou, wat vind je het mooiste festival? Een boomskip, hè? Boomskip? Boomskip, ja. Ja, prachtig. Ken je dat zelfs ik jongen? Ja. Doe maar even, hè? Mooi wel van de radio. We hebben een boomskip en het waait in de zee. Ja, nou, dat weer mooi, hè? Nou, we sturen jouw cadeautje op, wat je woon hebben, jouw prijs. Ja, prachtig. Hè? Ja. Een dikke boom, ja. Ja. En een dikke boom, maar net onder de rutenwissers, hè? Nee. Op je ontzien, dan we beginnen Astenberg maar. Nee, Rietsel. Oké, doei. Goedemorgen. Nou, waar denk je dat wij in de studio hebben? Het is Anneke Doma zelfs. En hoe is het met die, Anneke, op het stuit? Ja, Gurre, ik heb net zo best, maar ik ben de hele dag aan het drinken. Nou, Anneke, dat is net zo mooi, hè? Nee. Hoezo ben ik net zo mooi? Hè? Hoe zou dat?
Ja, maar Anneke, zo bedoel ik het om eens net. Anneke. Nou, ik denk dat we maar even een mooi plaatje draaien, hè? Speciaal voor jou, Anneke, een heel mooi liedje. Derde wat, zij werden gespierd.